Wanneer het niet goed gaat tussen een echtpaar, moet het in het nieuws, ja of nee? Anos matori drape. Nou, men kan van heel veel dingen gaan zeggen. Van moet dit nou echt waar belicht worden? Je hebt dan ook zo de momenten wat u zegt van ja of nee, moet dit wel of moet dit niet? De meneer in kwestie, de heer Roos, die heeft vele malen contact opgenomen met TBN Prime Alert en aangegeven dat hij graag over zijn echtelijke problemen wil praten. Hij komt er niet uit, zit met de handen in het haar en nu mede gelet op de vele ontwikkelingen de afgelopen jaren, vooral in Suriname, waar we zien dat zaken goed mislopen, doen wij dit en hopende dat er dan ook personen en of instanties zijn die dan de heer Roos en ook zijn echtgenote en vooral de kinderen in deze kunnen begeleiden. Voor ons is doorslaggevend geweest het feit dat het in deze gaat om minderjarige kinderen die het slachtoffer worden van de ruzie van hun ouders. De heer Roos vertelt dat hij een aantal jaren met deze mevrouw is geweest en op een gegeven moment gaat het helemaal niet goed. Volgens hem heeft de mevrouw overspel gepleegd. De nieuwe partner van deze mevrouw zou nu daar komen op het erf of bij de poort en zorgen voor meer problemen. We voeren nu naar meneer Roos die nogmaals zijn verhaal vertelt. En wij van TBN Prime Alert benadrukken, hopende dat er personen en of instanties zijn die het gezin verder kan begeleiden. Want het is ongezond, explosief voor de kinderen onder de situatie waar ze nu daar leven. Want ofschoon de heer Roos en zijn ex-partner uit elkaar zijn, een scheiding, wonen zij nog steeds beiden op hetzelfde adres met haast elke dag spanningen en de kinderen die moeten of partij trekken voor de moeder of voor de vader. Sedert mevrouw en ik uit elkaar zijn, toch? Het is niet zomaar uit elkaar. Er zijn heel wat dingen wat ik mee heb gemaakt, toch? Wat ik eigenlijk niet moest dragen vandaag in mijn leven. Toch? Dus zelf dat ze me ook naar dingen heeft gebracht voor het gerecht ook. En ik schaam me dood, toch? Ik ben een goede man, altijd. Ik weet niet, het enige manier hoe ik erop betrap. Dus ik kom, een dagje, ik wilde naar de toilet gaan. Ik zei echt, we gaan plassen. Maar toevallig was die oudste zoon in badkamer. Dan kon ik het niet volhouden. Ik ben om gaan lopen, ben ik buiten gaan plassen. Toevallig had ze haar venster open gelaten. Is ze vergeten. En ik had het ook niet door. Maar hoorde ik iets. Toen ik van het venster keek, dan zag ik zoals op videocall met een vriendje. Dan had ik het al door dat het overspel is. Ja, maar sedert we naar het gerecht zijn geslepen, dan werd mijn naam daar genoemd. Dan schaamde ik me. Want het werd niet abnormaal genoemd. Het werd genoemd als een crimineel. Als iemand die vrouwen mishandelt. En ik schaam me daarvoor. Dood. Maar heeft u er ooit mishandeld? Nooit van mijn leven. Daarom ga ik je vertellen hoe het door is gegaan. Dus toen die mevrouw mijn naam heeft geroepen voor het gerecht, heeft ze geroepen van ja, die meneer Roos of wat, ik ben even vergeten, maar die man die vrouwen mishandelt, je bent aan de beurt voor het gerecht. Maar daarvoor, dat we in het kantonrechten waren, had zij ook al bekend gemaakt door familieleden. Nou Spanje, je gaat zien wat ik ga doen met hem. Meneer Dennis, ik ga je eerlijk zeggen, als dat het is, vind ik het oneerlijk. Oneerlijk met zulke zaken. Toch?
Even goed konden ook families komen, dan konden we dingen dus regelen, normaliseren. Want we hebben gezin. Toch? Ik had ook gedacht van, we zouden in het hele gezin een diamantenleven op mijn wens hebben, toch? Maar, oké, ik ben binnengegaan toen die rechter heeft opgeroepen. Als eerste wat de rechter me zei van, als je in Nederland was, jongen, was je al opgesloten. Ik heb niks gezegd. Ik heb een paar vragen gesteld. Ja, je hebt je oudste zoon geslagen of zo, maar ik heb hem nooit geslagen, hoor. Ik zou hem slaan. Toch, ik zou hem slaan. Dat heb ik niet gedaan. We hebben gesproken, we hebben ons dienst gedaan. Oké, rechter Torikba, we komen thuis. Vanaf die dag tot vandaag heb ik nu problemen. Want alle kleine dingen waarvan ik niks weet, als ik klets, zeg ik me niet. Ik bel erop. Dus ik was niet vrij, nog steeds ook niet. Ik ben heel voorzichtig. En één ding, Ganesh, mijn huis is daar. Dit heb ik gebouwd. Zelf met de hand alleen. Bureau weten het. Ik kan mijn eigen keuken zelf niet gebruiken. Maar dat heeft de rechter niet gezegd. Maar zij hebben me gezegd dat ik moest ontruimen met mijn kinderen. En dit is ons keuken vandaag. Mensen hebben me geholpen. Toch? Mensen hebben me geholpen. Kijk hier. Toch? Ik moest ontruimen, zeggen ze. Er was toevallig een tante. De tweede keer heeft die oudste zoon gezegd, je moet vandaar weg. Moet niet ook, ondanks die tante tegen me is. Misschien weet ze ook niet hoe het is gegaan. Ik begrijp er. Toch? Die tante zelf zei van, hé, is niet goed wat jullie doen. Het is eigenlijk niet goed. Toch? Hij heeft kinderen, hij kookt voor die kinderen. En meneer Ganesh, ik ga je eerlijk zeggen. Ik kook elke dag voor die kinderen. Alles doe ik als vader en moeder voor die kinderen, Ganesh. Toch? En plotseling begonnen dingen te ver te gaan. Oh ja, ik ben één ding vergeten. Voordat ik naar de rechter was gegaan, had ik ook Gramazoon ingenomen. Omdat wat ik heb gezien met mijn ogen heeft me pijn gedaan. Het heeft me verschrikkelijk pijn gedaan. Wie dan ook op aarde, als je een goede leven hebt met je paar, dat je denkt van hé, je hebt een goede leven in je toekomst met je gezin. Ja? Maar wat ik heb gezien met mijn eigen oog kan ik niet verwerken. En ik heb mijn vrouw nooit geslagen. Ik heb gewoon mijn gezicht gedakt. Minolei, ik drink af en toe drink ik bier en zo, is normaal. En ieder doet het. Toch? Maar niet elke dag. Kan eind van de maand of wat, een blik bier. Maar die dag ben ik bij mijn buurman gaan huilen. Mijn buurjongen verderop. Zeg, wat is er? Zag ik een fles soepje, ik heb het bodem gedronken. En daarna heb ik die dingen gedronken, die Gramazoon. Vlak hier heb ik het gedronken. Toen ik heb gedronken, Midora ziekenhuis. Ik ben weer thuis. Ontslagen, ik ben thuis. Die dingen gaan steeds door en door. Ik heb film hier. Ik heb film hier zo, in mijn telefoon. Waar ze zelf tegen de deur slaat. En mijn dochtertje zegt, mama hou op. Net alsof ik persoonlijk er verveel. Toch? En toen ik er ook had betrapt, heeft ze gezegd, kom, ze wil het goed maken. Ik moet niet jokken, het was mijn wens om het goed te maken. Maar het is pijnlijk. Het is pijnlijk. Maar toch heb ik gezegd, oké, misschien kan het veranderd worden. En daarna, 5 minuten, is ze weer verwisseld. Een wissel van gedachten. Oké, dingen gingen plotseling rusten. Ik werd begeleid ook. Na het ziekenhuis werd ik begeleid door dokter Schön. En ik vertelde dokter Schön. En dokter Schön werd ook boos. Toch? Maar ik heb altijd zaken gedaan voordat we naar de kantonrechter waren. Heb ik altijd zaken gedaan in bijzijn van die vrouw. Ik heb die zaken achteraf gedaan, omdat ik hulp ging zoeken voor eenheid, voor mijn gezin. Toch? Ik wilde weten wat is met mijn vrouw gebeurd, wat is mis. Ja?
hadden ze ons opgeroepen op politiepost. Ik ken die agent politie niet, maar ik denk ze was een onderinspecteur. Ze had ons uitgenodigd. Zij was de volgende dag niet. Want die kinderen, hun moeder, is 3-4 dagen niet thuis. Ze gaat met die buitenman weg. Die buitenman weg. Tijdelijk, dan komt ze. Ja? Als ze thuis gaat. Nee, als ze bij die man thuis gaat of waar ook. Die kinderen hebben niks te eten. Toen was ik ziek. Ja? En ik had ook een huisje gekregen. Voor een paar maanden. Voor begeleiding. Eigenlijk zou dokter het regelen. Ik weet niet precies. Maar hij zei iets van dat, maar toevallig had ik een nicht. Zei van, ik heb een huisje voor een paar maanden en zo, ga daar, je hoeft rusten. En vandaar werd ik begeleid. Toch? En vandaar had ik die dingen gekregen, die kantonrechterbrief. Maar dan gingen dingen kreeg ik weer problemen. Een avond kwam de politie, de man kon tegen me, de man jammer. Ik zeg, voor wat? Dit keer gaan jullie me niet nemen, want ik weet, ik heb niks gedaan. Mijn dochtertje begint hoor me aan. Ik ging te keren, ik ga eerlijk zeggen. Omdat ik niet wist wat ik moest doen. Toch? Juffrouw Gwelibu, je bent al in verdriet. Toch? Ik hield zoveel van mijn vrouw. Heel veel van mijn vrouw. Dat heeft me echt pijn gedaan, meneer Genis. Ik heb mijn vrouw nooit... Kijk, elk huis heeft zijn kruis. Je gaat soms mijn fotakje hebben. Toch? Maar niet specifiek. Dan zitten we 5 minuten, we maken het weer goed. Elk huis heeft dat. Maar ik had een goede leven. Mijn vrouw was een goede vrouw. Maar dit is geknald als een bom. Nu hebben we een tweede rechtszaak gekregen. We hebben gesproken. Ik heb er ook een filmpje gewezen. Ik ga dit niet doorgeven, het is een schande. Toch? Dat is, ik wil mijn dochter zeggen schande, maar ik laat het zo. En daar zie je dat ze weg gaan lopen. Toch? Ik heb mijn zegje gezegd, als wat ik hier had verteld, is ze weggelopen. Mannen zijn honden, dit, dat, allemaal ook weer vastzal. En ze heeft films, ze heeft opnamen gemaakt met haar telefoontje, waar ik boos was. Maar wat ze daar heeft verteld met die opname, kijk, elk mens gaat boos worden. Ik ben zeker het volk wens, if je vrouw Gwelibu of je masra Gwelibu, geloof me. Geloof me. Er zijn momenten, je weet niet hoe je gaat reageren. Toch? Je weet niet hoe je gaat reageren. En dat was gebeurd. Heeft ze die opname genomen. Ze heeft die opname genomen. En ik weet, ze had ook een opname genomen. Een filmpje. Waar ik mijn kleren ging weghalen. Toch? Want de rechter had me ook gevraagd van, ja, je hebt er kleren gesmeten. Maar het is niet waar, meneer Ganesh. Mijn kinderen zijn hier. Mijn kinderen zijn hier. Kijk, als ik een slechte man was, mijn bezorgen mevrouw Boom, had het mij mooi beet. Als ik een junkie was, had het mij mooi beet. Toch? Als ik niet lief was, had het mij mooi beet of als ik uit had gelopen. Maar dit had ik niet moeten verdienen. Ik zeg eerlijk, dit had ik niet moeten verdienen. En die dingen gaan steeds door en door. De mevrouw in kwestie, mevrouw Trees, om een reactie gevraagd. Die geeft aan dat zij niet in beeld wil, on camera wil, maar off camera heeft ze wel haar reactie aan TBN Prime Alert gegeven. En het komt erop neer, zegt de mevrouw, dat ze jarenlang door de heer Roos is mishandeld. De aangiftes die zijn allemaal terug te vinden op politiebureau Munder. Ik heb verschillende malen aangifte gedaan tegen de vele mishandelingen van mijn ex-man. Dat ik heb uitgelopen voor hem, dat vindt ze heel erg vreemd. Bijna een lachertje, zegt ze. Want toen hij dronk, zijn vrienden en andere vrouwen daar bracht, werd er gefeest, werd er gegeten, werd er gedanst in mijn huis. En ik moest maar mijn mond openmaken en ik werd mishandeld. Alles wat mijn kinderen, ofschoon de vader de kinderen ophitst tegen mij, ik blijf het voor mijn kinderen doen. Maar uiteindelijk zijn het ook mijn kinderen, zegt deze mevrouw.
Wat ze ook verder aangeeft is dat op de vraag of haar oudste zoon, en dat is dan de zoon waarover deze meneer Romano ook heeft gesproken, of hij een drugsverslaafde is, geeft mevrouw Trees aan dat dat niet het geval is. Ze bevestigt wel dat haar zoon uit een eerdere relatie en meneer Roos geen goede relatie met elkaar hebben. En dat is dan de reden ook dat mijn zoon uit huis is en in het binnenland werkt. Als hij niet in het binnenland is, is hij dan ook bij zijn ooms. Wat hij nu probeert te doen, zegt deze mevrouw, hij probeert mij schande te geven, maar dat zal hem nooit lukken. Op de vraag of het ooit weer goed wordt tussen beiden, want dat is wat deze meneer wil. Hij wil zijn gezin terug, hij wil zijn vrouw terug, zegt zij helemaal niet. Ik heb hem te veel kansen gegeven en ik wil hem helemaal niet meer. Op de vraag of haar nieuwe vriend daar komt en voor ruzie zorgt, geeft ze aan dat dat helemaal niet waar is. Dit is de reactie van mevrouw Trees, ja, de ex-partner, de ex-vrouw van meneer Roos. En nogmaals, het zijn er 3 kinderen daar op het erf die partij voor de moeder moeten trekken, dan weer voor de vader. De kinderen zijn in het midden. Ze hebben er niet om gevraagd, zijn onschuldig. Vandaar dat we dit hebben gedaan, want we zien de laatste tijd heel veel negatief nieuws. Dan hoort u dat het zelf zo ver komt dat men het met de dood moet bekopen. Dus vandaar hopen wij dat er organisaties, instanties en of personen zijn die de familie of het gezin verder kan begeleiden. De 34-jarige Giovanni Anipa is in de avond van maandag 26 oktober 2020 in het academisch ziekenhuis Paramaribo overleden. Uit het voorlopige onderzoek is naar voren gekomen dat de levenspartner van Giovanni ruzie kreeg met zijn 24-jarige buurman Sandrino B. Op zondagmorgen 25 oktober. Giovanni ging zich met de ruzie bemoeien waarbij een vechtpartij ontstond tussen hem en Sandrino. Sandrino bewapende zichzelf op een gegeven moment met een eindhout en sloeg Giovanni daarmee op diens hoofd. Door de slag raakte Giovanni zwaar gewond. Hij werd per eigen gelegenheid naar het ziekenhuis gebracht, alwaar hij daags daarna overleed. Sandrino heeft zich op 27 oktober aangemeld bij de politie van Geiersvliet. Na afstemming met het Openbaar Ministerie is hij in verzekering gesteld voor onder andere doodslag en zware mishandeling, de dood ten gevolge hebbende. Dit was TBN Prime Alert van woensdag. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 87493 87493. E-mailen kan naar tbn@radiotrishul.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.